Reiner Brandsma. Zo, dat klinkt wel Amerikaans. Kom gewoon uit de maat, hè? Verbind je het in het Kellerdiekje in Ljouwert. Het Kellerdiekje is de thuisbasis van de basketballers van Ares. Oh, dat bedoelt LWD Basket. De allerbeste prestatie van Ares ooit, die in 2003. Meer dan 10 in lijn. Hoe oud wie dus doe? Ian. Ian? Ja, En daarom geven we nou op ziek. naar de toppers van de takkomst. Goed, doeken we in de vroot van de lay-ups. Nou Berend, nog maar voor. Nou, dat valt net op. Zo, die kan wel een potje basketballen. Waar bist je? Ik ben Moncello, ik ben 10 jaar en ik woon in Leeuwarden. En hoe lang doe je al een basketbal? 2,5 jaar. En wat is die grote droom? Om een NBA-player te zijn. NBA-player in Amerika. Ja. En wat is die positie? Mijn positie is point guard, dat is dat je op gaat dribbelen, dat je alles bestuurt. En waar is dan die favoriete basketballer? Reiner Brandsma. Zo, dat klinkt wel Amerikaans. Kom gewoon uit de maat, hè? Reinde Bronsma is 24 jaar en is binnen in Damwoord. Hij is 2 meter lang en wel 116 kilo zwier. In het basketbal is Reinder de center. Dat is vaak de langste, de zwiste en ook de sterkste speler van het team. Reinder begon met basketbal op de pleintjes van Damwoord. Spelen hier bij Donar uit Greens en is nu alweer dwande maar zijn 5e seizoen bij de basketballers van LWD Basket. Maar zijn grote droom is om nog eens in het buitenland te basketballen. Reinder, vertel eens, wanneer ben je begonnen met basketbal? Ik ben op mijn 9e of 10e begonnen. Wie toen op de basisschool ben ik verregeld door 2 vrienden van mij. En ja, toen ben ik begonnen bij BV Arrows in de maat. En hoe kwam je erachter dat je talent hier is? Toen ik in Greens werd gevraagd om daar mij te trainen op nationaal niveau. En ja, dat ging eigenlijk heel goed. En toen dacht ik van ja, misschien is dit wat. En wat is dan die positie in het veld? Ik ben een power forward, dus dat is vooral onder de borden en op het rijden. Dus is uitstekend weg en daar de eerste punten voor Reiner Bronsma. Wat is het mooiste moment dat je hebt meegemaakt met LWD Basket? Ik denk dat we tegen onze rivalen Groningen speelden hier in de hal. Eerste wedstrijd van het seizoen. En dat we dan in de laatste seconde nog een score maakten waardoor we die wedstrijd hebben gewonnen. Zou je niet liever in Amerika willen spelen? Nou, ik had hier heel erg naar mijn zin. De club had mooie ambities, maar in Boetenland speel je is altijd een mooi verhaal natuurlijk. Ja, en wat is dan het mooiste loon om in te basketballen? Wat zou dan wel mooi wezen nog? Denk ik toch in Spanje of in Italië, dat lijkt me echt geweldig. Reinder, de spelers nou met LWD Basket in de Eredivisie en dat is boetengewoon. Manjavik. Kolossaal. Maar nou wil Moncello echt heel graag in de Eredivisie op een zo hoog mogelijk niveau basketballen. Hast u misschien nog een tip van Moncello? Een tip die via de Guinea weet. Jazeker. Ik zoek vooral heel het blauwe werkje. Ik haal Sean was kist, best een goede basketballer, maar haal plezier in de sport en blauw het werkje. Ja, want is er misschien nog iets, Moncello, best wel heel graag wat beter in willen worst? Layups. Lay-ups. Ja, Reinder, kist ook Moncello daarmee helpen? Ja, absoluut. Dat Ja? geven we dan. Zal ik het eerst een keer verder aan? Ja. Dus gewoon dribbel naar links, links, rechts en maar links erin. Probeer het eerst wat langzaam te doen. Dus links, rechts en dan die linker knibbel echt omheen. En probeer ik echt mijn links uit te maken. Dus doe maar met me mee, hè. Links, rechts en de knieën maar. En met links via het bord gooien. Ja? Links, rechts. Hoppa. Beter. Links, rechts en met links erin. Hoppa. Nou, probeer maar gewoon. Zo. Een stuk beter. Ja, en dan nou de vraag, werd het hele programma omdraaid? Hebben we je te krijgen met een topper van de takkomst? Absoluut, ik vind het van wel. Nou, dan is die voor jou. Hartstikke idee. Zo, voor je. Alsjeblieft. Hey Arjen, ik vind basketbal eigenlijk wel een leuke sport. Wij gaan naar je week eigenlijk in. Na je weekend zijn we naar Short Track. En trouwens, dat is alweer de allerlaatste aflevering. Oh, gelukkig. Gelukkig. Ja, dan kijken wij normaal naar squallen.